Hoe liep het? Weren. Bij jou op het traject? Wij hebben een route bedaard. En wij joden de Baarle-Hiemtocht aan en we hebben 3000 rieders. En dat ging perfect. Heel mooie riederij hebben we gehad. Iedereen weer heel erg op schikt. Ze gingen nooit koorts, maar ja, daar konden wij ook niks aan doen. 3000 rieters door heen, wat je helemaal belangrijk kennen trok hier. Ja, we moeten nog een beetje vast, hè. En we moeten nog wel wat fine-tunen. Dus, maar ja, de natuur is baas, dus we moeten eigenlijk toch nog krijg je wat hebben. Hè? De Breeg-Berondweg, dat we op een gegeven moment hebben daar een omleidingje gehad. En we hebben een wekje bij Janum zitten. Maar het liep het goed en je hem alle keer in Giel, dat is je hem vregen, hè? In je naaie jas. Nou, dat vallen we op, hè? Want er was een riedershuis ons te bovenst. Maar kunnen we daar iets uit concluderen, dat je hem alle keer in tenue binnen? Je weet natuurlijk dat het ijs op verschillende plakken heel verschillend is. En bij u in het rayon Beda, daar is het ijs qua dikte redelijk. Maar goed, wat Jan Oostenbrug Arroende Wiek ik zijn had, de zwakste schakel bepaalt het. Maar Jim heeft geen zwakke schakel in het noorden. Nou, onder de Bregen is het nog wat minder als 15 ongeveer, maar de rest is 14-15. Snijn? Praat ik net over dat Jerry hem straks wil. Hoe liep het bij jou? Redelijk. Redelijk? Waar ben je een rayon had? Leeuwarden. En redelijk, wat betekent dat? Nou, er zijn minder plakken bij. En hoeveel iers heb je? Hoeveel iers? Dat horen we straks wel. Dat hangt even van de rest van de route ook af. Of dat allemaal kan. Maar vind je het spannend, zo'n Het vergadering? is wel heel spannend nu. Ja. Ik ben Wat? benieuwd wat de rest van het traject is. Wat zullen jou zeggen, Jon? Straks. Gaat het on of? Of net. Het gaat om of net. Ja. Ja. Wat wordt het nou? Ja of nee. Bedankt hè, voor de Oké. Hoe liep het jou, Iers? Hoe is het met jouw traject? Nou, redelijk. Mooie kwaliteit. Alleen nog de dikte, dat ligt nog wat te wensen in hoor. Is dat het probleem, de dikte? Dat is het probleem. Want waar ben je jouw rayon had? In Sleert. En waar zit het probleem in Sleert? Nou, over het hele traject de dikte. We hebben met 15 centimeter heen, die hebben we net. Spannend, Jon? Spannend, ja, leuk. Oké. Het kon beter. Ja? Ja. Want? Nou, we hebben in ieder geval, ik zit al niet in Wietmassum, daar kon er wel wat bij. Daar zitten we op 8 centimeter, dus daar knipt het behoorlijk. Nou, vreeg de vastzitter aanstaan jou van hoe liep het, wat kan het hoe aan het belang, het kan trok in of net, wat zeg je dan? Nou, dat kan ik nog net zeggen, want dan moet je met je hand daar een beslissing over nemen. Maar wat zou jou zeggen? Correct om nou te zeggen van de giet wel net terug, dat is ik net aan mij. Maar je zegt net van, het is clear bij u, het is dikker nog. Het is bij ons nog net in de water, maar we weten net wat de waarsvoorspelling binnen. Dat kan best zijn dat er nog wat on komt. Ja, het is al een koffiedikje. Hoe spannend is het? Dat liet ik vind het wel spannend. Jawel. Succes. Oké.